Yo dames en heren van Sam en Jeffrey en super tof jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Vandaag ben ik in Goofy-stijl, want ik heb een Goofy-head op. Ik zat een beetje in mijn head te rond de neuzen, doe ik wel vaker. En ik zag ineens dat ik een Goofy-head had. Maar ik ben niet alleen. Ik ben hier samen met... Hallo, ik heb ook een Goofy-hoofy. Ik ben samen met Daphne V. Van het kanaal Daphne V. Echt, heel mooi. Mijn naam is ook YouTube. Link staat in de beschrijving. Oké, dit Goofy hoofd is lelijk. Ik zet mijn normale hoofdje weer op. Ik doe geen hoofdje op. Oké. Maar vandaag gaan wij een nieuwe minigame op het kanaal doen. En deze minigame wordt... Tower Defense. Ik hoop dat jullie dat leuk gaan vinden, want Tower Defense lijkt eigenlijk volgens mij best wel een populair gamepie te zijn. En ik zal even kort uitleggen wat Tower Defense is. Het is dus eigenlijk, er zijn twee teams, rood en blauw. En je kan monsters naar het andere team toezenden. En je moet je eigen kasteel verdedigen. En dan moeten ze over een soort van baan lopen naar een kasteel toe. En dan moeten ze het kasteel proberen te vernietigen. Maar de tegenstander stuurt dus ook monsters. En daardoor kan je dus torens bouwen die allemaal speciale krachten hebben. Kijk, dit is het kasteel met de helft. En dan dat, want wij horen op team rood. Hier spannen dus de monsters die blauw naar ons toesturen. Even kijken. Daar beneden zie je ergens de blauwe beacon. Hier staat de blauwe beacon. Daar spannen de monsters die wij zenden. En die lopen zo naar het blauwe kasteel. En degene die dus het eerste het kasteel van de tegenstander kapot heeft, heeft gewonnen. Maar ik spaar in het begin altijd coins. Zodat ik gelijk de turret tower kan plaatsen. Want die is super goed. De tegenstander heeft al zombies gestuurd. Top. We maken ze makkelijk af, zodra ik een turret tower heb geplaatst, die ik over een paar seconden kan neerplaatsen. Ik kan ook. Want zoals je ziet komen de coins er gewoon bij. En dat komt, je hebt zeg maar een goldmine. Oké, ik heb de turret tower geplaatst. Hier heb je de goldmine. En die is nu 5 gold per seconde en die kan je voor XP upgraden. En XP krijg je door monsters naar het andere team te sturen. En het andere team moet je monsters dan killen. En dan krijg je er XP van. Want ik heb nu dus een paar zombies gestuurd. En als de anderen ze killen, krijg ik daar XP voor. En er zijn ook andere manieren waarop je XP kan krijgen. Maar dat is er dus één van. We hebben zeg maar heel veel zombies verzonden. En ze hebben, aan het eind hebben ze helemaal geen toren staan. Dus ze komen er heel makkelijk doorheen. Ik heb ook een turret tower geplaatst. Nou, val maar aan, turret tower. Doe je best, zou ik zeggen. Wow, ze hebben al chain zombies en diamonds. Echt? Dat is echt snel. Ik heb nog geen 1 XP gekregen. Ik krijg mijn XP niet. Ik ook niet. Hé, hey, vries. Oh. Oké, ik zeg het en prompt krijg ik mijn XP weer binnen. En zoals je zag, je hebt ook special abilities met je zwaard en met je boog. Onderaan zie je die XP-balk. Als je ziet zodra ik naar mijn zwaard sla, gaat die XP-balk steeds voller. En als die voller is, staat er dus in je build your weapon is ready. En dan kan je dus met je zwaard right klikken om de ability te doen. En je hebt verschillende abilities. Ik heb de freeze ability, die vind ik, ja, dat is ook de enige die ik heb. En je hebt het ook met je boog. En als die vol is, dan heb je bow spam. Dan moet je left klikken met je boog en dan gaat hij heel snel. Die vind ik echt goed. Alleen, we gaan niet heel erg goed, want hun hebben al diamond zombies. En ze komen best wel te veel tegelijk. Ja, zij zijn dan waarschijnlijk via Skype of zo, net zoals wij zijn. En dan zijn ze waarschijnlijk van, oké, 3, 2, 1 en nu allemaal zombies versturen. Oké, mijn boog is bijna vol, dus ik kan, ja, bow spam. Ik vind die postpam zo goed. Oké, ik ga hier even een toren plaatsen. Necromancer Tower. Bam. Haha. Komt u maar, Iron Golem. Oké, ik ga mijn goldmine even upgraden. Nu gaat hij 10 gold per seconde. Oké, er komen nog meer zombies aan. Maar de Iron Golem, die daar verderop staat, die pakt ze hopelijk wel. Wat ben jij eigenlijk allemaal aan het doen? Kijk, zoals je zag, mijn weapon is been charged. Ik right klikte en de ability was freeze. Ze stonden voor een paar seconden stil. En nu heeft iemand anders de ability gedaan.
Nou, Iron Golem. Ja, de Iron Golem is er. Hey, top. Val ze allemaal aan. Oké, ik ga hier even een toren plaatsen. Archer Tower. Level 2 maken. Hallo, level 2, dank u wel. Level 3, dank u wel. Oh nee. Oh, kom op, we moeten ze killen. Zijn ze bij het kasteel? Ze zijn bijna bij het kasteel, bijna. Oh, we hebben ze echt net gekilled. Oh, echt net. Oké, okay, ik ga mijn zombies upgraden, want je kan ook dingen dus upgraden zoals je ziet. Level 2. Oké, okay, level 3 kan ik niet. Bij level 2 krijgen ze leather armor. Ik ga even wat zombies besturen. Oh nee, ze komen heel dichtbij. Ze komen echt heel dichtbij. Ik ga hier even een ice tower plaatsen. Dan gaan ze wat slomer. Dan lopen ze wat slomer. Dan zijn ze dus. Dan duurt het dus langer voordat ze bij het kasteel zijn. Oké, gaat goed. Hé, hey, top. Ze hebben ons kasteel nog niet bereikt. Oké, ik zet even snel de speed aan. Even kijken. Ik lag een beetje. Bij deze game lag ik altijd best wel erg. Oké, Blue heeft ook nog gewoon full health castle. Oké, er komen nog meer zombies. Met full diamond. Ik wacht totdat ik een turret tower kan. Die kan ik al lang. Ik heb 2000 coins nu bijna. Ik kan er al lang een paar plaatsen. Nice. Even kijken. Wacht, waar staat mijn turret tower eigenlijk? Ik maak hem even level 2. Zo. Ik blijf ook met mijn boog schieten. Omdat ik zeg maar de boogspan wil gebruiken. Dus dan moet ik hem even volmaken. Hoe gaat het bij jou? Goed. Oké, okay, dit is een Necromancer Tower. Die upgrade ik even. Even één momentje. Oké. Okay. Het gaat echt lekker hoor, vind ik. Oh, deze Archer Tower ligt erin. Wow, iemand is een beetje aan het trippen. Oh, nice. Dat ding is best wel goed. Hoe gaat het ondertussen nog? Ja, best wel lekker. Oké, ik stuur nog even wat zombies. Even kijken. Ik plaats hier... Wow, iemand is hier echt kaart aan het trippen. Oké, ik plaats hier nog even een TNT-touwtje. En dan plaats ik hier een... Geen idee wat dit eigenlijk doet. Ze zetten Artillery Towers op 5x5. Echt? Oh, bij ons of de tegenstander? Bij ons. Oh nee, haal ze weg. Oh nee, dat kunnen wij natuurlijk niet. Oh. Er zijn al zo weinig 5x5 plekken. Klopt. Even kijken, de Leech Tower is ook al gebuild. Oké, ik plaats even op die Potion Tower. Even kijken. Nou, oké. Blue zendt helemaal geen vijanden meer. Valt jij dat ook op? Dus ze zenden wel. Oh ja, ik zeg het en prompt zijn ze er. Bijna. Meteen dood. Waarom spant er nou weer een koe? Valt die ze serieus aan? Oké, hey, Fries. Hey, toppertje. Die gouden zwaarden in mijn texture pack zien er trouwens wel echt super cool uit, vind ik. En jullie vragen je waarschijnlijk af, waarom is er op maandag een video gekomen van Eggwars en Capture the Flag? Gewoon omdat ik er zin in had en ik had geen zin om het woensdag te wachten. En het is vakantie, dus hey, een extra videootje tussendoor op een maandag of zo is wel eens leuk. Dat is helemaal correct. Vind ik. Ik ben een beetje met mijn boog aan het schieten. Zo van, pew. Kijk, ik heb een boog. Pew. Oké, ik kan bijna... Ik mis 1 XP. Dan kan ik mijn goldmine weer upgraden. Kom op, geef me 1 XP. Serieus, gun iemand 1 XP. Ja, goldmine is nu 15 gold per seconde. Mooi. Mooi, man.
boos spam. Oké, dat doet niet echt super veel damage op dit moment. Zoals je kunt zien. Wow, die turret tower level. Deze turret tower hier is level 3. Nice. Die is ook level 3. Volgens mij is iemand alle turret towers level 3 aan het maken die level 2 zijn. Daphne, waarom heb je hier allemaal level 1 Archer Towers? Die moet je even upgraden. Ja, weet ik. Doe ik zo. Even kijken. Hier plaats ik even een Mage Tower. Dat is goed voor Invisible Spiders. Want ja, je kan spiders ook upgraden. Even kijken. Ja, ja, dat kan ik jullie laten zien. Maar vanaf level 4 worden ze onzichtbaar. En Mage Towers en Ice Towers, die kunnen ze dan wel zien. Die torens vallen ze dan wel aan. Even kijken. Ik ga de spider even unlocken. En dan ga ik hem ook even upgraden. Oké, natuurlijk kan dat weer niet. Nou, ik stuur gewoon even 12 spinnetjes naar blauw. Wow, ze hebben hier echt 7 turret towers op een rij staan hier. Maar allemaal level 1 en 2. Wij hebben ook een paar level 3 turret towers. Dat hadden wij ook moeten doen, zo'n rij. Ja, maar kijk dan hier. Oh, hier is nog heel veel plek. Kijk hier, hier is heel veel plek. Turret tower. Even upgraden. Turret tower. Upgraden. Ik kan hem niet eens upgraden. Het kost veel te veel. Oké, ik stuur even 6 zombies. 5 zombies en 7 spinnen even. Ik vind het mooi. Bij ons komen ze er ook niet langs. Nee, ze worden gelijk gekillt door al die towers die we hebben. Nou, ik upgrade deze tower ook wel even. Zodra dat kan. Gun me wat coins. Maar volgens mij kan je iemand ook coins geven. Echt? Volgens mij met slash points of zo. Iets met slash p dacht ik. Of slash... Ja, ik weet niet precies hoe. Maar je kon op een of andere manier iemand anders coins geven. Ik weet alleen niet precies meer hoe. Ik zou echt niet weten hoe, maar het kan wel. Misschien met... slash... pickaxe? Nee. Slash... points, ja, slash points, Daphne V. En dan misschien 10 of zo. Nee, ik heb geen idee hoe ik moet doen. Slash P, Daphne V, 10 of zo. Ik weet het echt niet. Maar het kan wel op een of andere manier. Oké, ik ga even mijn zombies level 5 maken. Hey, top, ik heb level 5 zombies. Daar met allemaal. Had ik eigenlijk al lang. Wat, blauw of nummer 2 spelers over? Dat is wel fijn. Power up. Upgraded your sword. Nice. Ik heb gewoon gratis een zwaard upgrade gehad. Oké, ik zend ook nog even wat level 1 spinnetjes. Hey, go, go, go. Maar ja, ik heb het een keer op een livestream van Qcraft gezien. Toen waren ze tower defense aan het spelen. En toen gaven ze elkaar steeds points, coins. Maar ik heb geen idee hoe je dat moet doen. Ik kan wel even kijken, hoe heette die video? Nee, het was... Nee, dat was zeg maar niet op YouTube, dat was op Twitch. Ze waren aan het livestreamen, dus die kan je waarschijnlijk niet meer terugkijken. Nee, dat denk ik niet. Dat je die niet meer kan terugkijken dan. Ja, misschien wel als je dan... Ja, ik heb eigenlijk geen idee of dat kan. Het kan waarschijnlijk wel, maar dan zou ik niet weten hoe. Even kijken, ik ga mijn spinnetje even level 2 maken. Level 3 kan ook nog. Oké, level 3 vanaf... Oké, ik heb cave spiders. Vanaf level 3 worden ze cave spiders. I'm doing it. Mijn is ook level 3. Lekker cave spidertjes. Oké, die iron golem daar is heel irritant. Nou ja, weet je wat? Kill ze maar gewoon. Dan krijg ik XP en dan kan ik mijn spiders nog hoger maken. Dus kill ze maar gewoon, weet je. Kill ze maar gewoon. Dan krijg ik lekker XP van. Ik ga sparen voor de giant. Ja, dat is 1500 XP, ja. Dus ik... Hey, je moet een power-up. Ga lekker veel zombies sturen. Oh, wauw. Wij hebben ook echt gewoon tegelijk onze zombies gestuurd. Jouwe lopen voorop en mijne lopen achter.
loop achteraan. Hé, hey, ik kan mijn spinnetjes... Oh, we hebben gewonnen. Oh, we hebben gewonnen. Mooi. Dat is best snel. Wacht, was er... Oh, een tower was gewoon gedestrooid. Ik dacht al, zijn ze geliefd. Maar nee, een tower was gewoon kapot. Ja, een tower is kapot gemaakt. Nice. Laten we nog een potje doen. Natuurlijk doen we nog een potje. Want ik vind het echt... Oké, okay, hopelijk snappen jullie kijkers nu ook een beetje wat het doel van de game is en wat je moet doen. En er is ook iets van een... Ja, ik heb ook uitspreken. Armageddon mode of zo, die heb je ook. Na een tijdje start Armageddon mode. En ik vote nu dus voor de Wither. En tijdens Armageddon mode gebeurt er dus iets wat ik heb gevoten. Ik heb gevoten voor de Wither. Nou, tijdens die mode starten, spant er dan dus een Wither aan allebei de kanten. En dan gaat er 3/4 van je castle held af. Je kan, en je een kan deel dus ook voten van voor Lightning en Horde ofzo. Oh, het is de map Candy. Oké, okay, hier is ons kasteel. We gaan gelijk naar de span. Maar je moet het niet echt gelijk tegen de span aanplaatsen. Want dan heeft het niet echt heel veel zin. Wow, ligt het nou aan mij of staat die beacon? Ja, die beacon staat gewoon hier in de berg. Is er iemand Nederlands? Ja, wij zijn Nederlands. Even kijken, ik ga nog geen torens plaatsen. Want, oké, okay, vanaf wanneer kan je zombies sturen? Oké. Okay. Je kan nu zombies sturen, maar ik heb het niet gedaan. Ja, ik wel. Blauw heeft het wel gedaan, dus we moeten even zombies gaan killen. Oké, okay, ik kan bijna een turret tower plaatsen. Oké, okay, dit is een plek voor torens van 5x5. Dus dan plaats ik hier een turret tower. Mooi. Ja. Iemand vraagt, zal ik voor Giant gaan? Ja, tuurlijk. Maar wow, tuurlijk. Stuur hem tijdens Armageddon mode. Oké, okay, hier staat, hier komen weer zombies aan vanaf de span. Zo, de eerste turret tower is geplaatst. Mooi. Ik heb ook al een turret tower geplaatst. Oké, okay, ik ga even zombies sturen, want ik ben helemaal vergeten dat dat moet. Want nu heb ik helemaal geen XP. Wow, ze hebben al chain zombies. Unlocked skeleton troop. Ik pakte een power-up van de grond. Oh, zo moet je dat doen. Slash share, dan de naam en dan het bedrag. Je hebt XP nodig om te unlocken. Niet geld. Oké, okay, maar dat weten we dus ook weer. Je moet slash share. Ja, maar eerst moet je unlocken. Oké, okay, ik volgens mij killt niemand mijn zombies, want ik krijg echt geen XP. Misschien zijn ze het kasteel aan het aanvallen. Dat zou echt nice zijn. Ah, ik krijg XP. Mooi. Iemand vraagt of hij een party kan. Nee, ik doe niet aan parties. Ja, ik doe wel aan parties, maar dat doe ik eigenlijk alleen maar met mensen. Blue Castle heeft al één dingetje eraf. Ja, inderdaad. Ik heb gewoon gratis voor 0 XP heb ik gewoon skeletons unlocked. Wow. Ik ga mijn zombies niet upgraden, maar ik zorg gewoon dat ze gekilled worden. Kijk, ik heb skeletons gestuurd. Die heb ik gewoon gratis gekregen. Die zijn gratis door mij geunlocked. Ik moet ze wel betalen om natuurlijk te versturen, maar normaal kost het XP. Maar ik krijg ze gewoon gratis. Oké, okay, er worden hier weer wat zombies verstuurd. Oké, okay, top. Die hebben we makkelijk. Oké, okay, hier is ook een plek voor een 5x5. Oké, okay, ik heb echt heel weinig coins. Kan je me misschien ik, een geven? Of wil je dat niet? Redelijk. Wow, iemand plaatst gewoon een toren in me. Wow. Oké, okay, ja, mijn goldmine is nog steeds 5 gold per seconde. En ik heb bijna 125 XP. Maar dan ook echt gewoon bijna. Dus ik kan mijn goldmine upgraden. Yes, 10 gold per seconde. Een stukje sneller al. Ja.
en alle beetjes helpen. Ik stuur nog even een paar skeletons, even 3 skeletons sturen. En dan 9 zombies of zo. Daar heb ik niet genoeg coins voor. 12 zombies dan gewoon, zo. Onze zombies doen het heel erg goed. Waarom iemand steeds geld te zeuren? Beetje irritant. Maar hey. Ja, ze blijven. Onze zombies komen echt heel ver in skeletten. Ze hebben bijna het kasteel gehaald. Echt? Dat is super oké dus. Wow, ze zijn er bijna. De eerste is er. Oh, ze zijn bijna dood nu. Oké, ik ga even mijn zombies upgraden. Mijn ik zombies zijn level 5. Ik upgrade ze niet, maar ik zorg dat iemand ik het spek krijg. Iemand sturen jullie wel geld? Nee. Spaar zelf. Serieus, hij moet even zelf gaan sparen. Ik zet mijn chat even uit. Even kijken, hier chat settings. Hidden. Ik kan nu ook niet op T drukken om de chat te openen. De chat staat gewoon uit. Oké, mooi. Nou, ik kan de chat ook. Ik vind het wel leuk als de chat aanstaat. Maar je kan zeg maar hier. Kan je de chat volgens mij ook doorzichtig zetten. Zo. Even wat zombies sturen. Ja, de chat staat nu doorzichtig. Dat doe ik misschien voor altijd gewoon. Dat is wel nice op zich, doorzichtige chat. Oké, er zijn spinnetjes. Ze komen niet eens... Kijk hoe wij... Ze komen niet ver, de tegenstander. Kijk hoe ver ze maar komen. Echt gewoon niet ver. Ze komen niet eens voorbij de eerste hoek. Oké, ik stuur nog even wat level 5 zombies. Wow, en de tegenstander stuurt ook level 5 zombies gewoon tegelijkertijd. Dat was echt heel toevallig. Oké, vries. Aha. Oké, ik ga even met mijn boog. Want dan kan ik boog spammen. Top. Kijk, deze level 5 zombies komen net het hoekje om. Nee, 1 zombie stond net hier. En toen werd hij gedood. Dus het is niet gelukt dat ze om de hoek zijn gekomen. Klopt. Oké, dus misschien is 50 toch wel heel erg donker van chat. Je ziet het amper. Dan zet ik hem op 75. Ik ga even nog wat torens plaatsen. Waar zal ik nog even... Oké, hier staat een turret tower 1. Die is van mij, dus die doe ik even upgraden. Even kijken. Ah, ik kan mijn goldmine upgraden. 15 gold per seconde. Mooi. Oké, ik stuur ook even wat skeletons. Ik stuur even 6 skeletons en 6 zombies. Ey. Even kijken, waar is nog een 5x5 gebied? Ja, maar daar, ze komen daar toch niet voorbij. Dus ik ga het gewoon even ook op 3x3 gebiedjes plaatsen. Heb ik ook gedaan. Bij deze. Doe maar even een turret towertje er nog bij. Top. Ik vind het helemaal top. Even kijken. Ik heb expres nog steeds zombie level 1. Hoezo? Voor de XP. Oh, ja, ik heb zombie level 5. Plaats een torens. Bouwgoed Nederland. Ook. Ik ga me niet meer zo op de chat focussen. Ik ga me nou gewoon op de game focussen. Oké, laat ik even gaan kijken bij Blue. Oké, ik stuur even mijn level 5 zombies. Hey, komt u maar. Komt u maar. Zo, die is wel stil. Komt u maar. Oh, zijn dit jouw zombies, Arwen? Nee. Wow, ik sloeg een zombie, zeg maar, hier. En dan word je weggeduwd. En dan staat er, those are your own troops. You go to the other side. Als ik gewoon deze zombies ga slaan, dan staat... Wauw. Wauw, dat is echt super droog.
Oké, ik stuur nog even 12 zombies. Oké, het gaat best wel lekker hier. Ja. Even bij ons aan onze eigen kant kijken. Gaat het ook goed? Oké, hier aan onze kant worden diamond zombies gestuurd. Dus die moeten we even killen. Hey, boxspam! Bam! Haha! Dood. Doei! Nice. Nog een turret tower erbij. Ik word in één keer vol met mijn mic geplaatst. Oké, zo. Wat nou weer? Met die van Rijswijk. Wat? Ja, ik weet het. Het zijn 3x3 plekken, maar er zijn amper 5x5 plekken. Dus vandaar. Hé, hey, ik kan mijn goldmine upgraden. 25 gold per seconde. Daar kunnen 3x12 andere torens. Weet ik. Maar er zijn amper 5x5 plekken. Dus dan moeten ze maar daar. Oké, even kijken. Waarom stuurt Blue helemaal geen entities meer? Blue, send mobs. This is boring. Boring. Ik stuur nog even wat skeletons. Oké, daar heb ik niet genoeg coins voor. Top. Dan stuur ik wel weer 12 level 5 zombies. Oh! Oké. We gaan aardig goed. Hier worden weer wat monstertjes. Top. Mapsen. Waarom vanaf hier komen ze in de fik? Waarschijnlijk doet die Mage Tower dat. Ik vind het nu juist fijn dat mijn zombies dood gaan, want ik wil heel veel XP hebben. Ja. Oké, ik heb even mijn spider geunlocked. Spider level 1. Die kunnen best wel makkelijk gekilled worden, dus dan kan ik weer XP krijgen. Hey, freeze. Haha. Oké, ik ga weer met mijn boog. Dan kan ik weer mijn mitrailleurtje gebruiken. Alleen is het zo lastig om die boog vol te krijgen. Qua dat XP-balkje. Oké, hier ligt een power-up. Wat is het? 91 XP. Top. Dat is wel fijn. Top. Even kijken. Hier plaats ik nog even een Archer Tower. Dan stuur ik nog even wat spiders. Hij zegt deze weg. Nee, mijn toren. Oké, even spinnetjes beschieten, want ze sturen weer mobs. Hey, schieten! Turra. Nu hebben we best wel veel turret towers. Blue, send troops. Oké, ik stuur weer even wat zombies. Hey, top. Ik wil XP. Even kijken of ik mijn zombies zie hoor. Oké, hier zijn mijn level 1 spiders. Die stuur ik ook even. Voor le XP. Jee, oké. There you go. Oké, er worden weer door blauw spinnetjes. Ze moeten toch een keer XP gaan krijgen. Oké, ik heb bijna 1500 XP. Dus ik kan bijna de giant unlocken. Oké, hier staat een necromancer tower, die upgrade ik even. Even kijken. Oké, er worden creepers verzonden. Ook. Die hebben we zo dood. Nou, creepers zijn heel sterk in deze game.
Freeze, haha, nu staan ze stil. Oh nee, ze hebben een giant verzonden. Echt? Ja. Nee. Ah, la, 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 la. Ik ben hem aan het mappen. Oké, okay, ik heb is een freeze voor een kleine tijd. Die skeletons maken iets minder. Ja, we moeten eerst op de giant focussen. Daarna doen we wel de andere dingen. Ja, hier loopt even een zombie in de weg, die gaat even dood. Doei. Oké, okay, ik vries de zombie. Oké, okay, mooi. Oké, okay, hij gaat gegarandeerd dood bijna. Ja, nice. Oké, okay, maar nu komen ze in één keer ver en hier staan helemaal geen torens. Uh-oh. Ik ga er een plaatsen. Ik heb gelijk een turret tower level 2 geplaatst. Zo. Oh, hoeft dat niet meer. Ach ja. Waarom blijft die gozer maar zeuren remove this tower? Armageddon. Ja, dat. Start in 5 minuten. Oké. Okay. Kunnen jullie al Jive met XP unlocken? Ja, unlocken wel. Ik heb de giant geunlocked. Nice. Ik heb. Stuur hem alvast een keer. Locked. Oh. Ik stuur 4k naar je. Oké. Okay. Dan zend ik hem tijdens Arol. Nee, doe nu al gewoon. Dan zend ik er wat zombies bij uit of zo. Oké, okay, dan zend ik hem tijdens Armagonde mode. Oké, okay, hij heeft wat muntjes naar mij gestuurd. Oké, okay, ik verstuur hem alvast even één keer. Ik heb Giant verzonden. Zo, oh, zombies erbij. Oké, okay, ik haal hem wel weg. Hier. Oké, okay, kijk, daar staat mijn Giant. Haha. Top. Kijk hoeveel torens we hebben. Dat is echt belachelijk veel. Klopt. Hier staan ook nog een aantal. Ik stuur even wat zombies. Oké, okay, ik ga even mijn spinnetje upgraden. Mijn spin is level 2. Stuur even 500 voor turret tower. Dat heb je zo. Ik plaats wel een turret tower. Hier, alsjeblieft. Alsjeblieft. Staat verkeerd. Dat maakt niks uit, want er kan toch geen extra toren bij. Er is dan toch geen plek meer. Ook al verplaats ik hem. Zit hij toch te zeuren, man. Echt waar. Sowieso deze video heet ruzie in MC. Dat lijkt me op zich wel een leuke titel, jij? Maakt mij niet echt veel uit. Ruzie in MC. Hey, ik zie hier een power-up liggen, die pak ik even. Wat is het? Send 6 troops for free. Oké, okay, zijn dit mijn? Ja, dit zijn mijn troops. Hey, er worden de 6 gratis verzonden. Top! En er zit ook een invisible spider bij. Nou, helemaal top. Die heb ik nog nooit eens geunlocked. Mijn spiders zijn level 2. Wacht, is dit mijn... Ja, dit is mijn giant. Dit is mijn giant. Ze zijn hem echt aan het aanvallen. Oké, okay, ik stuur nog even wat zombies. Ik weet even niks meer wat ik moet zeggen, jij? Hij heeft een toren verkeerd geplaatst en dan die moet hij hem ook niet. Waar want dan? Hij, als hij hem tegen die andere aanplaatst. Wat moeten de monsters hier doen? Daphne, wat moet... Oh, laat maar, joh. Ik ben echt... ze moeten wel zo, oké. Okay. Waar sta jij? Hier. Ik vlieg achter je. Oké, okay, waar heeft hij een toren fout geplaatst? Nee, ik zit gewoon te zeuren tegen hem. Oké. Okay. Ik stuur nog even wat zombies. Hey, top. Even kijken, waarom zendt blauw nou geen monsters? Dit is zo saai. Hij gaat nu privé naar me typen van... Gaat hij weer helemaal zitten zeuren en zo. Grappig. Alsof je er iets mee bereikt.
Hier komt blauw nooit doorheen met hun zombies. Kijk op de turret towers. Arme goddom, mode start in zoveel seconden. Oké. Okay. Oh nee. Dus ik moet even wat coins gaan sparen, dan kan ik een giant gaan versturen zo. Hoe geef je een ander coins? Volgens mij zo, share. Share volgens mij. Oké. Okay. / share, send met je volley en dan het bedrag en dan het aantal coins. Nee, dat zei ik gewoon. Oké. Okay. Hey, dankjewel. Oké. Okay. Ik stuur wat level 2 spiders. Oké. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Giant! Oké, okay, ik kan hem goed sturen. Giant, kom op. Giant, giant, giant. Yes, ik heb een giant verzonden. Kijk, zie je? Ik heb voor Wither gevoten, dus er spant nu een Wither. En het Castle Held is er 3/4 vandaan. Dat is ook bij Team Blue zo. Daar spant ook een Wither. Oh, we hoeven die Wither niet eens aan te vallen. Hij gaat denk ik wel dood. Doe het. Hij gaat wel dood, denk ik. Daar gaat je giant. Is mijn giant al dood? Nee. Oh, zie je hem? Ja. Oké, okay, ik heb nog meer coins nodig, want ik moet nog een giant zenden en ik heb 5000 coins. Dus ik zou er 1000, ik moet er nu nog 700 hebben. 1 mace tower. Oh, we hebben gewonnen! Oh ja, ik ben een derde top player. Nice. Ik ben... Oh ja. Doen? Ik vind het helemaal goed. Toppertje. Wat hadden wij nou gewonnen of Team Blue? Wij. Oké. Okay. Ja, stond er echt Team Red S1 of stond er Team Blue S1? Ik zag het namelijk niet goed. Ik vierde eigenlijk gewoon al feest, maar ik declareerde chat natuurlijk te snel. Welk team waren wij ook weer? Red, dacht ik. Dan hebben wij verloren. Oh, hadden we toch verloren? Oh, wauw, ja, ik dacht het eigenlijk al. Want ik hoorde dat muziekje, dat... muziekje. Maar er kwam helemaal geen... Er kwam niks bij ons in de buurt. Dat is raar. Nou ja, we zijn nu Red, dat weten we nu dus zeker. Ja, we zijn echt Red. Oké, daar zit hij stil. Zit die gozer bij ons in het team? Nee. Nee, oké, okay, nou, dat is alvast top. Oké, okay, dit keer ga ik niet gelijk, zeg maar, die turret tower plaatsen. Daar ga jij even voor sparen. Ik stuur even zombies, zodra het kan. Ik stuur even wat coins naar je. Ik stuur even 200 coins naar je. Ja. En ik stuur nu zombies. Ik ga ook zombies sturen. Heb je de turret tower al geplaatst dan? Oh, en ja. Blauw zendt ook al gelijk zombies, dus we moeten het even afmaken. Als je heel even een klein beetje coins stuurt, dan kan ik hem uppen. Oké, okay, nou dat heb je zo wel toch? Of niet? Oh, maar... Oh... Ik dacht echt dat we het vorige potje gewonnen hadden, maar ik hoorde ook dat muziekje zo van... Hé, echt balen. Ja. Nou ja, hopelijk winnen we dit potje dan wel. Ze zijn bijna bij ons. Wat? Ze zijn er al gewoon bijna bij ons? Ik stuur nog meer zombies. Ze hebben nul. Ze plaatsen niks. Ze plaatsen helemaal niks. Wat ik kan niks plaatsen. Joh, want je zit bij Team Blue. Je zit bij Team Blue. Daphne, je zit bij Team Blue, we zijn in Red. Volgens mij gaan er een paar zombies het al gewoon aanvallen. Ik weet niet, maar volgens mij doen we het al een beetje damage hoor. Volgens mij gaan we een beetje damage doen. Het zal waarschijnlijk niet heel veel zijn, maar we doen waarschijnlijk wel wat damage. Ja, sowieso. Ja, ze worden hier gelijk gekild door die castle guards. Blijf gewoon meer zombies sturen. Ik heb mijn bankrekening ook gelijk, ik zal mijn goldmine even geüpgraden naar 10 gold per seconde.
Kom op, zombies, haal het. Ze halen het net niet. Echt serieus, hier bij die arme golem gaan ze allemaal dood. Zeg balen. Kijk dan hoeveel zombies er zijn. Oh mijn god. Maar ze redden het niet en dat is echt... Ja, je moet gewoon zombies blijven sturen, zo snel achter elkaar als het kan. Maar je kan ook maar 12 zombies tegelijk sturen. Waarschijnlijk zitten kijkers nu zich af te vragen, waarom stuur je elke keer maar 12 tegelijk? Dat is het maximum dat je tegelijk kan sturen. Dus vandaar. Ja, dus, kijk, het zijn er superveel, maar als ze het dan niet halen, dan is het natuurlijk, dan heb je er niks aan. Jawel, XP. Ja, XP natuurlijk, maar ja, we krijgen inderdaad nu wel echt super snel XP. Maar kijk, zij krijgen het ook door, ze gaan in één keer allemaal torens plaatsen. En nu hebben wij amper wat geplaatst, want wij zaten te focussen op monsters sturen. Oké, die arme golem hier maakt ze wel af. Dit is ook een 5x5 plek. Hier plaats ik even een Necromancer Tower. Heb ik daar geen eens genoeg geld voor? Oh mijn god. Oké, ik upgrade mijn goldmine even. Ik heb nu 15 gold per seconde, krijg ik nu. Ze hebben al diamond zombies. Wow. Ik ga ook even mijn zombies upgraden. Mijn zombies zijn ook level 5. En ik ga ze gelijk sturen. Haha, level 5 zombies worden verstuurd. Oké. Ik kom nu ook even helpen met die zombies. Oké, we moeten snel meer towers plaatsen. Even kijken, hier is plek voor 5x5. Dus ik plaats hier even een Necromancer Tower. Top. Nou, ze komen toch niet. Ze redden het toch niet. Ze komen er toch niet. Weet je dat heel zeker? Dat hoop ik dan. Oké, ik heb ze weer even geslowdowned. Oké, ik ga even een ijstoren hier plaatsen. Ik vind het een beetje gevaarlijk worden. Ice Tower. Slowdown. Ga slowdown. Slowdown. Haha. Haha. Ja, er wordt een arm golem gespawnd. Nice. Oké, we hebben nu 2 turret towers. Zijn ze ook al geüpgraded? In het begin. Eentje is geüpgraded. Oké, ik zie hier een Necromancer Tower, die upgrade ik even. En hier is ook een Necromancer Tower, die upgrade ik ook even. Oh god, er komen hier in één keer diamonds met iron armor aan. Nou ja, die iron columns maken ze wel af, joh. Oké, mooi. We hebben eigenlijk superveel super slechte torens eigenlijk. Als ik nu kijk. Zijn we eigenlijk super slecht bezig. Dan doet Team Blue het nog beter qua torens. Oké, deze toren hier, van wie is deze? Welke? Die staat hier niet echt handig. Die staat hier niet echt heel handig. En deze is ook niet heel handig. Kijk, deze is echt onhandig geplaatst. Hier had inderdaad nog plek geweest. Deze staat fout. Haal deze weg. Deze staat fout. Oké, er zijn hier diamond zombies. Die moeten we even killen. Ik stuur ook weer even diamond zombies naar Blue toe. Haha, bowspam. Bam, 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 bam. Take that. Oké, echt de helft van de arrows zijn misgegaan. Oké, deze zombies komen wel echt ver. Nee, deze zombies zijn nog bijna bij het kasteel. Ik ga ze hier snel wat towers plaatsen. Vooral doen. Ik ga aan het begin heel veel towers plaatsen. Ik heb een Archer Tower 3 geplaatst. Nou, Archer Tower, doe je best. Schiet ze. Ik help mee, Turret Tower. Ik doe het voor. Kijk, dit moet je doen. Je moet zo. En dan moet je ze schieten zo. Snap je, Tower? Snap je? Oké, mooi. Even kijken. Hier is nog plek voor torens. Ik plaats... Oké, ik ga ook even onhandig doen. Ik plaats hier een turret tower. Gewoon plaatsen. Op 3x3. Zo. Nou, die vallen ze wel aan. Bowspam! Haha! Take that! Bij blauw is er gewoon nog geen één streepje af, hè? Dat is best wel raar. Bij ons ook niet, volgens mij. En ons ook niet, nee.
Wow, in één keer spant er heel random een koe. Waar komt die nou weer vandaan? Wat is dit eigenlijk voor toren? Oké. Hey, hier is een power-up. Send 3 troops for free. Wat voor zombies zijn, wat voor dingen zijn er verzonden? Oké, best wel goed. En dan zend ik er nog wat zombies achteraan. Haha. Oké, ze zijn op zich best wel goed. Team Blue. Ze zijn echt goed hoor. Wat vind jij? Ik heb nog niet heel erg last van gehad. Oh, ik wou daar de turret tower plaatsen. Dat komt precies uit. Oh, nou dan haal ik hem wel even weg. Dan plaats ik hier wel even een turret tower. Zo. Nice. Waarom kan ik hem niet uppen? Oh. Ik moet even ergens een power-up zien te pakken, want ik heb heel weinig coins opeens. Omdat ik die turret tower heb geplaatst. Kan jij mij heel even wat coins geven, dan up ik die turret tower even. Ik wil deze ook even uppen. Hoeveel heb je nodig? Nou, doe maar gewoon wat. Oké. Dit is ruim genoeg wat ik je nu wil gaan geven. En als de kijkers zich misschien afvragen van waarom upgrade Daphne hem dan niet? Dit is mijn tower, dus ik moet hem upgraden. Ik moet dan een pad kiezen. Omdat daarna kunnen anderen hem wel. Daarna kunnen anderen hem wel, maar omdat het daar splitste, ik ben de owner, dan moet ik zeg maar het pad kiezen welke ik wil. Oké, er worden in één keer ook allemaal diamond zombies verstuurd. Oké, go spam! Woehoe! Een beetje in de rond strooien zo. Mooi. Ik heb hier ook ergens, ik moet ook even ergens een mage tower plaatsen. Hier plaats ik even een mage tower. Past wie precies. Is deze? Mage tower zet ze volgens mij in de fik, ja, door de mage tower. Oh, hier stond al een mage tower, maar dan zet die ze daar nog een keer in de fik. Voor degene die kan niet meer in de fik staan. Ja, zie je, want daar gaan ze al uit de fik en dan komen ze er weer gelijk in. Oké, nu gaat het op zich wel lekker. Oké, hier staat een necromancer tower, die upgrade ik even. Ik zie je, dit kan ik upgraden, maar dit niet. Dat moet de owner zelf doen. Omdat hij daar splitst. Wow, het staat op het er staan begin ook echt even... gewoon 3 armen golems op. Oh, 2 armen golems staan echt gewoon op het begin. Zo, nog wat torens heb ik erbij geplaatst. Ik ga het staat echt zo vol. Het staat echt gewoon inderdaad vol gewoon. Wow, al die turret towers. Al die towers gewoon. Ja, in het begin staat het inderdaad gewoon echt vol gewoon. Dat is absurd. Ze komen niet eens voorbij die golems daar. Woe! Dit is echt verspilling. Oké, mooi. Al die towers moeten by the way wel geüpgrade worden. Ja, weet ik. Ik heb trouwens even een tower van jou geüpgrade. Deze ice tower heb ik van jou van level 3 gemaakt. Oké, laat ik even... Oké, even kijken hoeveel Castle Held wij nog hebben. Helemaal vol. Even bij Blue kijken. Helemaal vol waarschijnlijk. Waarschijnlijk wel, ja. Nee, 2 streepjes eraf. Nice. Alsnog, hè. En kijk hoeveel torens zij hebben. Wij hebben er meer, sowieso. Oké, mijn goldmine is 25 gold per seconde. Komt u maar, diamond zombies van me. Kom maar. Val Blue aan. Wow. Ik denk, er komt echt zo'n straaltje langs. Vind ik niet zo leuk. Vind ik niet zo lief. Wacht, is die absurd dure toren al geplaatst? Delete Star, ja, die is al geplaatst. Oké. Nice. Oh, daar staat hij. Bij het einde. Gewoon echt heel dicht bij het kasteel. Maar ik weet nooit precies wat Delete Star doet. Oké. Charges a special ability from enemies releases a dead ray when charged. Oh! Soms zie je toch van die bliksem zo langskomen. Ja. Even kijken.
charges a special ability from enemies. Hier zie je zo'n laadbalkje. En als je dus enemies killt, gaat er waarschijnlijk dat laadbalkje vol. En als je helemaal vol is, komt er dus zo bliksem langs. Alleen een beetje dom dat hij dan helemaal daar op het einde is geplaatst. Want daar dat bereiken ze geen eens, de zombies. Daar komen ze geen eens. Dus het is een beetje raar dat hij daar geplaatst is, maar hey. Want van zo'n toren kan er ook maar één. Ik stuur nog even wat level 5 zombies. Hey. Maar Blue dacht precies hetzelfde. Want die heeft ook diamond zombies verstuurd. Maar ze komen er echt niet langs. Nee. Al die iron golems. Hey, boos spam. Oké, even daarheen schieten. Hup. Kijk ook hoeveel turret towers zij hebben geplaatst. Absurd. Technogun. Volgens mij echt absurd veel, of niet? Op het begin hebben zij het echt gewoon niet volgebouwd. Wij hebben het hele begin gewoon volledig volgebouwd en zij gewoon niet. Klopt. Kijk dan, ja, maar op het begin staan ook echt duizenden necromancer towers. Ze worden gelijk gewoon afgemaakt door al die iron golems. Oh nee, er zijn skeletons op paarden. Het zijn wither skeletons op zombie horses. Oh mijn god, die zijn volgens mij best wel sterk. Iets zeggen me dat ze best wel sterk zijn. Oké, deze is bijna dood, dus die ga ik even afmaken. Oké, ik heb er eentje af. Ik heb er eentje af. Oh, dat is dus een skeleton. Dat is dus een upgraded skeleton. Waarschijnlijk het hoogste level. Waarom zit er eentje achterstevoren? Vries. Oké, deze gaan het kasteel wel echt bereiken, ben ik bang. Oké, hier plaats ik even een mage tower, zodat ze weer in de fik worden gezet. Komt u maar. Die skeletons op paarden worden niet in de fik gezet. Echt niet? Nee. Huh? Ik had er hier ook in geplaatst. Oké, ze gaan ons kasteel bereiken. Oké, ik moet hier snel een turret tower plaatsen. Dat is onze enige redding. Ik zet er daarnaast ook nog één. Kom op, turret towers. Doe je best. Schiet ze. Volgens mij zijn ze heel zwak van die ice towers. Moet je kijken. Die ice towers doen absurd veel damage. Kijk, dat is dus die leech tower. Zie je? Nu gaat die een beetje voller. Zo, komt die leech tower toch nog van pas. Want die doet absurd veel damage. En dan staat op het einde. Hey, komt die toch nog van pas. Ik neem alle woorden die ik erover heb gezegd terug. Wow, dat start in 5 minuten alweer. Wauw. Kijk, ons castle health is nog helemaal vol. En bij Blue is die nog steeds 2 streepjes eraf. En onze leech tower heeft 4 streepjes, zeg maar, 4 streepjes vol van de, geen idee. Ik heb het serieus nog nooit zo vol gezien. Zo vol gebouwd, nee hè. Inderdaad, nu je het zegt. Blue sent ook gewoon echt geen enemies meer. Oké, ik zeg het en prompt komen de spinnen die volgens mij gewoon echt gelijk binnen een seconde zijn afgemaakt. Topwerk, Armin Columns. Hult ice and quick towers ofzo to slow down the enemies. Ja, dat weet ik. Ik plaats heel veel ice towers de hele tijd. En wat zeiden ze nou? Quick towers ofzo? Oh, dat zijn deze. Oh, die zorgen er dus ook voor dat ze slomen gaan. Oké. Het highest level throws blocks, oké. En wat doet dit? Oké. Ja, dat is die bliksem weer. Want zij hebben de leech tower echt daar al geplaatst. Dus die komt heel vaak voor. Die komt echt heel vaak vol. Oké, ik zie daar een power-up. Die ga ik pakken. 74 XP, mooi. Blue, sand en nice. Kijk in de chat. This is boring. Oh nice, hier 300 coins. Had ik niet echt per se nodig voor iets, maar dankjewel. Alsjeblieft.
Mijn goldmine is trouwens 25 gold per seconde. Hey, Blue zendt eindelijk weer eens mobs. Het zijn diamond zombies. Die maak je echt zo af. Kijk onze verdediging. Niks of niemand komt hier voorbij. Echt helemaal niks. Ik plaats hier nog even een turret tower. Oké, die past daar niet. Daar dan? Ja, mooi. Ik heb nog even een turret towertje geplaatst. Oké, nice. Oké, het is 4 mensen tegen 4 mensen. Zie je dat? Druk op tab. Het is 4 tegen 4. Ja. Ik stuur nog even wat level 5 zombies. Het enige wat ik eigenlijk geunlocked heb zijn zombies. En ik heb net even de giant geunlocked. Ik heb alleen zombies. Ik heb alleen zombies en een giant geunlocked. Ik heb hem nog niet gesend, maar ik heb hem alvast geunlocked. Zal ik hem alvast even zenden? Nee, tijdens die je weet wel mode ga ik hem pas verzenden. Ja. Ik zeg gewoon de je weet wel mode. Oké, maar Team Blue dacht er anders over en die heeft al een giant verzonden. Oké, ik heb hem even gefriest, de giant. Sla je ook de giant al? Nee, nog niet, maar ik heb je wel geld gegeven. Coins. Wow, ik heb 10.000 coins. Oké, de giant is ik heb jou 500 net gegeven. Dat zei ik. Oké, ik stuur nog even wat level 5 zombies. Ik heb gewoon 10.000 coins. Weet je wat ik ga doen? Ik ga even mijn zwaard upgraden. Zo, top! Ik heb nu sword level 3. Niet dat het kijk nodig nu eens zal in de... zijn, maar... Kijk zo meteen eens in de chat. Nu. 2000 coins! Wow! Okay, dan kan je dadelijk misschien meerdere giants. Ja, dan kan ik dadelijk misschien meerdere giants, inderdaad. Wow, waarom is in één keer mijn sword geenchant? Oh, omdat dan de freeze ability klaar is. Dan wordt hij geenchant. Met niks. Dat is gewoon dus van... Je kan de ability gebruiken met dat. Dit zwart is wel nice. Heel eventjes de laptop aan laten doen. Oké, mijn best. Het gaat echt lekker, jongens. Wie is er nou geleft? Oh, het is 3 tegen 3. Ja, het is 3 tegen 3. Ik stuur nog even wat zombies. Mapsen. Pien. Oh. Oh nee. Ik stuur een giant. En de anderen hebben ook een giant verzonden. Giant? Ja, er worden allemaal giants verzonden, want Oragon mode is begonnen. Oh, want het was Oragon mode geworden van allemaal hele sterke mobs. Oké, ik ga nog een giant sturen. Iedereen zendt nu de allersterkste mobs. Oké, onze defense is heel sterk, dus het moet wel lukken. Ik ga ook allemaal dingen plaatsen voor de lucht. Ik heb je nog 2000 erbij gegeven. Nice, ik ga nu ook gewoon niet meer kijken waar ik het plaats. Ik plaats het gewoon, het boeit me niet meer of het nu heel veel ruimte in. Ze hebben 3 giants verstuurd. Nee, maar het is ook niet Oragon Wither mode. Het is Oragon mode, het is gewoon allemaal random mobs. Allemaal hele sterke mobs. Sommige worden nu door de game zelf verzonden en sommige door... de mensen. Wow, ik begin echt te laggen, jongens. Er zijn zoveel mobs. Die blazen zijn ook zo sterk. Heeft het andere team dat ook? Ja. Oké, ik zie ook allemaal invisible spiders. Uh-oh. Ik map ze. Nee! Ons kasteel wordt aangevallen. Oké, Castle under attack staat er nu. Oh, wie heeft... Wij. We hebben gewonnen. Oh, mijn team heeft gewonnen. Nice! Ik zit erbij. En ik heb een cubelet. Ik heb er 9. Heb jij de 9? Ja. Wow. Nee, maar we hebben gewonnen. Top. Top. Ik ga even een cubelet openen. Ik ook. Oké, dat dan. Ik heb een Pikachu hat. Die heb ik volgens mij al. Oké, dan open ik er ook even eentje. Green leggings. Mwah.
Ik hoop er nog één. Oké. Om het af te sluiten. Twee van de drie gewonnen. Die heb ik al. Dan bedank ik jullie voor het kijken. Vond je dit nou een leuke video? Druk dan op dat blauwe duimpje omhoog. En abonneer op dit kanaal voor meer video's. En dan heb ik nog maar één ding te zeggen. En dat is... Later.